Johannes en Johan Achterdijk. Als jullie nu niet stoppen met die rotauto, heb je vanavond geen eten. One for me? And one for the road. Trevor gotta go and steal the show. Just me in the open road, got it going on. My lights tell me where I'm going to. Een wagen. Lekker. Broodje kaas. Wat heb je vandaag? Doe de auto weg. Wat? Het is tijd. Hoezo tijd? Je hebt hem net af. Ben je vergeten wat de auto betekent? Vergeten. Vergeten? Ik wil gewoon niet dat je de auto wegdoet. Stap in de weg. Jij rijdt er ook nooit meer in. Het is niet mijn schuld dat ik er nooit meer in gereden heb. Zondag reden we altijd naar die bankje, je vader en ik. Hoe hij dat ding kon betalen van het postbodesalaris, begrijp ik niet. Hij heeft hem aan mij nagelaten. Als je mijn auto wegdoet, dan is het klaar. Dan is het echt voorbij. Besef je dat? Ik heb zo meteen een afspraak met iemand. Ik wil dat jij weg bent als hij komt. Ik ga niet weg. Waarom maak je me zo moeilijk? Omdat ik bij jou wil blijven. Ik ben altijd bij je.
verdrietig dat je me nooit meer wilde zien. Je geeft hem aan hem. Het is je schuld niet. Ik ben nooit kwaad op jou geweest. Hoezo niet? Hij zat achter het stuur. Avond van het ongeluk. Was Johan gelukkig? Als je hem weggeeft is er niks meer over voor mij. Ja. Ja, hij was gelukkig. Niets deed hem zoveel plezier als race over de polder. Dat deed hem aan zijn vader denken, zei hij altijd.